Welcome, Waterman mensen. Het is de maand van april. De maand van april heeft mee te maken met jullie Waterman mensen. Jullie hebben angst. Oké, angst over vriendschap, angst. Vrouwen, Waterman vrouwen. Dan hebben wij die frequentie en energie van nummer 22 en nummer 77. Een relatie veranderen. Heel veel van jullie, dat is in relatie met de kreef. Je komt achter dat deze kreef had de waarheid niet gesproken. Mensen nou recognize wat de kreef van de maak heeft gedaan. De kreef van de jong steenbok gedaan. Mensen nou komen achter wat deze mensen heeft gedaan. Dus, de energie van de tempel en de paard hebben mee te maken met transition with this een geestelijke, spiritual relatie, oké? Buiten met mensen tussen de leeftijd van 18 en 45, some sort of a transition with relatie. It can transition with collega op de workfloor and some sort of a financial problemen. Sommige van jullie kunnen hebben een financial problem met vrienden dat komt op. Family issues come up, it heeft mee te maken met de family. It can a fist family of a ram family and some sort of a huge financial situation in a corporation institution. Dan zien wij de energie van heel veel van jullie Waterman mensen gaat geen je wil niet een situatie uitwerken met je moeder. Voor sommige van jullie is je moeder. Voor sommige van jullie zijn maakmensen, omdat je gaat recognize dat deze persoon sprak de waarheid niet. Heel veel van jullie Waterman mensen, als je moeder is een maag. Problematische situatie voor deze persoon. Vanwege some sort of a transition dat komt op. Deze persoon wil alleen geld en jullie Waterman mensen gaat recognize. Nee, ik ga het niet in gaan stemmen voor wat je wil. En jullie Waterman mensen gaan besluiten, nee, dat doe ik niet. Family issues surrounding heel veel geld komt op. En whatever the issue en de situatie is, heel veel van jullie hebben iets mee te maken met een maakjongen en een maakvrouw. Voor sommige van jullie is je moeder, of sommige van jullie is je broer, of je zus of je broer. Maar deze jonge maakperson is niet eerlijk. Ik ken een situatie dat als je bent in een relatie met een jong steenbok, mensen komen achter dat deze jong steenbok had meerdere mensen, had meerdere relatie, oké? Dus het is een situatie waar heel veel van jullie, misschien is de zus, broer of je bent in een relatie met een jong steenbok, maar deze mensen zag andere mensen ook. Heel veel van jullie krijgen some sort of a problemen, especially mensen tussen de leeftijd van 18 en 50, met een corporation institution, waar je vrienden hebben je best wel in some sort of a financial problemen. Dat brengt heel veel anxiety, heel veel angst voor jullie. Heel veel van jullie, als je bent getrouwd met een kreefman of een kreefman is je supervisor, je boss of zo, omdat het is, deze kreefman zat in een huis van werk, dus ik ken een ex-collega, een ex-boss. Mensen gaan recognize dat deze ex-collega een ex-boss. Ik ken een scorpion boss, ik ken een cancer boss. Dat creëert some sort of a chaos. En brak je daarin. Jullie gaan nou recognize dat deze mensen sprak de waarheid niet. Dus there's huge transformatie op de workfloor voor heel veel van jullie. Huge transformatie in een corporation institution voor heel veel van jullie. Huge transformatie dat neemt plaats in een corporation institution. Dat komt op voor heel veel van jullie. Omdat mens gaat nou recognize wat speelt in een corporation institution en wat mens was aan het doen. Dus de waarheid komt uit nou over een maakfamilie. Mensen zitten de puzzel in elkaar te zetten. Voor sommige van jullie is een maag. Je hebt een maag jongman of vrouw en een maag oude vrouw.
Deze person, nou als je moeder is een maag, je moeder verwacht dat jullie gaat haar financially helpen. En zoals als deze person verwacht dat jij als een kind of jij als een person moet best wel instappen om haar of hij uit some sort of a financial problemen uit te komen. En maak vooral nou recognize. En je ziet, jullie Waterman mensen is best wel goed. Omdat jullie Waterman mensen beginnen te zien een jonge steenbok en een oude maakvrouw voor wie ze zijn. Oké? Nou, deze jonge steenbok is tussen de leeftijd van 18 en 50. En deze oude maakvrouw is ouder, want deze oude maakvrouw is nou recognized dat deze jonge steenbok uit de waarheid niet gesproken. Dus er is een situatie waar jullie Waterman mensen recognize dat communicatie tussen een jonge steenbok en een kreef was niet gebaseerd op feiten. En deze oude kreef, die energie van ik ken een werksituatie of een projectsituatie. Maar mensen gaan nou achterkomen dat een maag jonge man en een oude kreefman. Ik ken op de career floor, ik ken op de workfloor, ik ken in je family, ik ken vrienden en kennis. Dat deze mensen hadden niet de waarheid gesproken. Nou, whatever that is, voor heel veel van jullie, ik zie een transition dat komt op, oké? En hoe mensen mastermind some sort of a dishonorable play. Daar is iets met de auto. Dus wat mensen wees voorzichtig met de auto, iets met de stelen van de auto. Dat kunnen gebeuren in deze maand, waar jullie wat mensen je auto kunnen verliezen, oké? Of gestolen. Dan zien wij die energie van fear, van wat mensen de situatie tussen u en vrienden of u en past life mensen, a resolution, a transition come up, oké? Heel veel van jullie gaat achterkomen iets over een visfamily en een ram family. Dat een visfamily en een ram family kunnen iets gedaan worden dat was niet boven water. Mensen gaan nou recognize hoeveel geld stier kunnen profit, een stier en een maak kunnen profit. Mensen gaan nou recognize wie deze mensen is en wat is gebeurd. Een maakvrouw, heel veel van jullie, Waterman mensen gaat issues, problemen met een maakvrouw. En deze maakvrouw verwacht dat jullie gaat ze uit haar financial problemen gaan helpen. There is positivity voor jullie Waterman mensen surrounding the home, the family. Het is zeer, zeer positief. Emotionally, jullie Waterman mensen zijn nou emotionally balanced met je emotional self, surrounding iets mee te maken met je eigen family, oké, je eigen bloodline. Dan zien wij een situatie, een corporation institution, nou recognize wat de vrienden en kennis heeft gedaan. Nou, Waterman mensen, this corporation institution krijgt inzicht over een Scorpion en een Leo, wat een Scorpion en een Leo heeft gedaan. In de maand, jullie Waterman mensen, gaat je rug, eigenlijk ga je weglopen van een situatie, omdat je wil een situatie met een maakperson niet willen uitwerken. Ik kan je moeder zijn, ik kan je moeder zijn, ik kan je ex-vrouw zijn, ik kan je zus, maar deze vrouw verwacht dat jullie hij of zij helpen uit deze situatie. Ik zie dat jullie Waterman nou recognize hoeveel geld en hoeveel de situatie was gewoon over geld. Niks meer, niks minder. En heel veel van jullie maken, jullie Waterman gaat recognize dat een crave in een corporation institution, je boss of supervisor sprak de waarheid niet. En voor jou, jij bent zoiets als, ik ga hier niet aan werken. Dus dit is een crave man voor heel veel van jullie. Dan we zien met vriendschappen, past life vriendschappen, relatie. Ik zie dat jullie Waterman gaat nou recognize dat een maakvrouw aan de waarheid niet gesproken. Nou, deze maakvrouw kan iemand dat je have lang eer kennen.
it can a zeal family that you have a good connection with. Je gaat even recognize dat deze person had de waarheid niet gesproken. Het is een maagvrouw, oké? Dan we zien de situatie van some sort of a issue. Als jullie Waterman mensen zijn in some sort of a collaboration met a Scorpion, there comes some sort of a financial problem of obstacles that gaf je angst. Oké, dus wees voorzichtig. Dan we zien de energie van een maagman. Ik ken een man of een vrouw. En deze maagman en een steenbok hebben iets gedaan. En mensen nou recognize dat deze mensen aan de waarheid niet gesproken. Dus het is een maag en een steenbok tussen de leeftijd van 18 en 45 dat jullie gaan nou achterkomen dat deze mensen sprak de waarheid niet. Heel veel van jullie gaat recognize dat een jong steenbok met meerdere personen in bed gegaan. Dus is zoiets als jullie Waterman mensen was in een relatie met een jong steenbok en informatie gaat boven water komen dat deze person had multiple partners in de tijd dat u en deze person was in some sort of a relatie of some sort of a connection. Whether it's you was getrouwd of you had gewoon some sort of a relatie. As a family, a maagfamilie is nou in heleboel problemen, oké? En a corporation is nou aan het bekijken van je vrienden en kennis, wie deze mensen zijn. Heel veel van jullie besloten een situatie niet samen te werken of niet een project of zo, of een issue niet te oplossen met Crave, omdat je recognize dat deze Crave man had niet de waarheid gesproken. Heel veel van jullie Waterman mensen gaat nou recognize dat deze Crave man en een maag en een steenbok had niet de waarheid gesproken. Dus de waarheid, het is een maand waar Waterman, je bent op zoek naar de waarheid. En some sort of a connection dat jullie Waterman mensen heeft met een Crave man. Whether it's on a project op de workfloor of deze person wil dat je start iets met de... You recognize that deze person en een maag, een jong maag. Jullie moeten echt pas op voor deze jong maag. Een jong maag. En deze person komt op als een maag van een steenbok. Dus het is een situatie waar deze person kunnen in één sterbeeld geboren. En dan veranderen naar ander sterbeeld door veranderen van data en informatie. En mensen nou zit deze maagpersoon. Dat zegt dat ze zijn, of hij of zij is een steenbok en mensen recognize dat die sprak de waarheid niet. Dus het is een situatie waar jullie Waterman mensen gaan nou recognize en krijgen inzicht over deze jonge person. Deze person is jonger dan 50. En ik ken dat deze person hebben maag en steenbok, maar deze person is zoiets als de naam of informatie was veranderd. Deze person, mensen gaan nou inzicht krijgen dat deze person was niet echt goed bezig. Jullie Waterman mensen gaan recognize dat deze person had gelegen en de waarheid tegen jou, niet de waarheid tegen jou vertelt, oké? So, er is echt, dus, ja, Waterman mensen, wees voorzichtig. Waterman mensen, dat is in relatie met steenbok of maag. Wees voorzichtig. Deze mensen hebben multiple partners. Dus wees echt voorzichtig. En het is alleen steenbok tussen de leeftijd van 18 en 50. Dus Waterman mensen, hou vast. Want er is een situatie dat komt op dat mensen gaan nou recognize dat een jong steenbok of een jong maag aan de waarheid niet gesproken, oké? En het is zoiets als alles is nou boven water gekomen, alles is nou boven water gekomen. Waterman mensen, wees voorzichtig omdat de energie van de zware. En het is een situatie waar als jullie Waterman mensen, family, je vader of moeder is een ram.
There's some sort of a geheim over je vader en moeder. Dat is een ram. Dat komt boven water. En je gaat recognize dat deze person had je niet de waarheid verteld. Dus it is the family from a ram of a vis persoon. Okay? Maar het is een family persoon en er is iets over de family, want jullie Waterman mensen gaat nou achterkomen. Deze man of deze situatie. Je gaat even recognize that now that a young person had gelegen een bedrieger. Oké, en draai informatie, draai communicatie tussen u en ze. En je gaat nou recognize dat deze persoon was echt niet goed bezig. Dus wees voorzichtig voor deze. Voor de rest, als we kijken, heel veel van jullie hebben iets met een ram in de family. Dan heel veel informatie over een stier en geld. Jullie Waterman gaat geld terugkrijgen. Mensen nou recognize wat een maakvrouw heeft gedaan. Een maakvrouw verwacht dat jullie Waterman helpt hun uit some soort van financial problemen. En jij bent zoiets als, ik ben lekker goed waar ik ben. Ik voel me wel goed in mijn relatie of waar je bent. Is zoiets als, jullie Waterman mensen kunnen weglopen van een situatie. En je bent terechtgekomen in een positieve situatie en daar geniet je van. Want je kan dat zien, dat emotionally jullie Waterman mensen wordt gebalanceerd. A corporation is nou op zoek naar over een maakpersoon. Whether it's a man of a vrouw, a corporation now recognize dat deze maakpersoon en de verleden met een heleboel geld. Dus is zoiets als een corporation now recognize dat een maakpersoon had misschien veel geld gekregen of verdiend of gekregen in het verleden en was niet terug. En die is nou op zoek naar een maatpersoon en die vrienden en kennis. Omdat deze mensen is nou gepakt en die krijgt inzicht van wie je vrienden en kennis zijn. Dus wees voorzichtig wat met mensen. Sommige van jullie, some sort of a project that you had geholpen te doen met een crave. Je gaat even recognize dat deze crave man en een maakman sprak de waarheid niet. Dus er is een situatie dat je misschien ging je in some sort of a connectie met deze persoon en dan kom je achter dat deze mensen aan de waarheid niet gesproken. Er is een goed man, pas op voor een ram family. Geld komt terug naar jullie. Een maakvrouw verwacht jullie ze te helpen. En ik zie dat jullie besluiten, nee, omdat je sprak de waarheid niet in de eerste plaats. Emotionally is balance en dat is goed. Heel veel van jullie loopt weg van some sort of a relatie of ik ken collegaal dingen. Heel veel van jullie komen achter dat een Leo, een corporation heeft een Leo opgepakt of dat soort van dingen. Beëindiging van past life is zoiets als je had karma met mensen. Voor sommige van jullie is met een maak, voor sommige van jullie is een steenbok. En je draait je rug om deze mensen. Financial issue komt op tussen u en een scorpion. Some sort of angst komt op voor u en een scorpion, maar het wordt opgelost. Ik ga het even zeggen, namaste, tot de volgende keer.